Na zo'n praten is het Safir, de Noordervaartsluis die de Dokkumerrier verbindt met het Noorderverlaat en de Eelsemerveert wordt renoveren. De gemeente van Noord-Est-Friesland had ervoor haast 2 hele ton beschikbaar steld. Dat is prachtig. Dat is hartstikke mooi. Ik wil zeggen, daar heeft al zo'n hier met de dorpen verdienen om dat Safir klaar te krijgen. Ja, dat zou geweldig zijn dat wij juist deze sluisbroeken kennen. Ja, en ik ben eigenlijk net zo'n politiek-achtig, maar ik heb wel respect gekregen voor de politiek. En ik weet nog wel waarom dat zo lang duurt. Dus dat die sluis nou maar een jaar of 2 jaar klaar is, zou ik heel blij worden. De sluis is een van de 3 patten die het ompakt worden mat. Ook de doekers in de Kweekschoolstraat en de Canadezenlaan worden in Greven ompakt. Nevens de wethouder moet dat al rap kennen. Dit moet dan niet voor hier onbesteed worden en dit kan van hier neem ik gewoon nog al uitgevoerd worden. Ja. En daarna komt natuurlijk, dit is eigenlijk de voordeur van het achterlezende gebied. En nu moeten we zorgen dat we dat oppakken. Dus dat is een heel mooie grote uitdaging. Het befabriceren van de opveerten is voor de projectgroep het meest belangrijk. Dags is er met het oog op klimaatverandering ook nog een hele mooie extra invulling mogelijk. Die vispassage die komt, als dat eigenlijk een afvoermogelijkheid krijgt om het water kwijt te worden naar de kweldersta. In je keer heb en je bent het water kwijt. Ja, dat is wel een tweede waar je daarmee beroeken kan. Maar de eerste fase is eigenlijk om het toeristisch gebied weer aan te halen. Het zijn onze oude wegen in wezen, die moeten we weer voorkomen maken. En dat is dan net van vrachtvervoer, maar wel van recreatief gebruik. Maar ook op een mooie manier zodat de waterkwaliteit stijgt en dat we een oren type plantengroei op de zin krijgen. Ik boer eigenlijk al hier 2 keer zo breed maken, zodat er een flora en fauna ontstaat waar wij gewoon de komende 50 jaar maar vooruit kunnen. Het laatste woord over de opveerten is dus nog net zijn, maar met een bootje van Dokkum naar Eelsum en wat verder moet in Kwatten zeker mogelijk wezen.